Wat kun wij noemen? Lekkere koekje. Het is een hele lekkere. Pak maar een lekker koekje. Een beetje blijven staan. Nee. Ben jij een beetje bang van Zwarte Piet? Maar er zijn veel kindjes geweest. Sinterklaas is al een beetje. Sinterklaas is al een beetje. Is al best Veel mensen. nou hoor. Daar zijn die Zwarte Pieten die bij papa op school geweest zijn, hè? En die Sinterklaas. Ik heb het verteld, hè? En omdat je ziek was, komen die speciaal vandaag voor jou nog een keer. Is waar. Dus je mag niet wenen, hè? Want die gaan ons ook Ja, ja, ze lekker hoor. Ik heb het al Moet niet schrikken, ze zit hier mee. Zwarte Piet niet. Heb je maar één oorbel? Kun je een handje? Altijd maar één oorbel.